Welkom bij ons podcast. Vandaag delven wij dieper in een doorslaggevende thema voor de industriële duiksector. Terwijl we de goedkeuring van Accessoriaal Decreet nummer 1736 van 10 december 2025 bespreken. Dit decreet, uitgevaardigd door het Departement van Professionele Opleiding, stelt beduidende wijzigingen en aanvullingen bekend aan DA nummer 2281 van 28 mei 2019. Dit herdefinieert de professionele profielen voor industriële duikers op de inshore en offshore vlakken. Eloise, kan jij de belangrijkheid van deze nieuwe verwikkelingen aan ons verduidelijken? Sekerlik, Noah. Hierdie dekreet is fundamenteel omdat dit nie net die profiele en kursusblaai vir industriële duik opdateer nie, maar dit doen dit met 'n onmiddellike impak. Die goedkeuring daarvan het die vinnige toepassing van die nuwe bepalings moontlik gemaak wat deurslaggewend is vir 'n sektor in voortdurende evolusie soos hierdie. Dit is 'n beduidende stap vorentoe om die opleiding van professionele lei te standaardiseer en te verbeter. Om meer in detail in te gaan, wat is die belangrijkste wijzigingen wat ingesteld is voor de nieuwe profielen van industriële duik, specifiek voor de offshore niveaus? Het decreet heeft de profielen voor beide vlakken, inshore en offshore, herontworpen. Voor offshore is de opvallendste verandering de top-up vlak, wat de eerste offshore niveau is voor duiken van -30 tot -50 meter. Hier zijn de opleidingstijden verlengd en leidt het pad nu verplichtend naar vlak 3 van de ITSA-standaarden, een aanbeveling die ook door de IMCA wordt ondersteund. Dit garandeert ook de registratie in het register van commerciële duikers voor dat niveau. De wijzigingen voor de offshore verzadigingsvlak waren daarentegen minimaal. En wat betreft die inshore divervlak, wat het decreet als de rechte nieuwigheid definieert, wat was de meest impactvolle verandering op dit gebied? De rechte nieuwigheid ligt precies hier. De inshore divervlak, wat volgt op die van de OTS, technische duikoperator, vereist nou registratie op het eerste vlak van de industriële duikregister bij het Departement van Arbeid, volgens IDSA-standaarden en het behalen van de IDSA 2-certificaat. Verder wordt een kaart door het Departement van Arbeid uitgereikt naar aanleiding van de registratie in het register. Dit verhoogt de status en erkenning van deze professionele personen aanzienlijk. Dit klinkt of daar baie meer structuur en regulering is. En die opleidingspaaie vir hierdie inshore divervlak, hoe is hulle herdefinieer? 3 hoofopleidingspaaie is vir die inshore divervlak ingestel. Die eerste is 'n pad van 960 uur vir diegene wat slegs met 'n mediese sertifikaat begin, wat 'n opteon van 500 uur plus die 160 inshore ure insluit. Dan is daar 'n pad van 660 uur vir diegene wat die eerste 2 sportduiksertifikate besit, wat 'n opteon van 500 uur plus die 160 inshore ure insluit. Laastens is daar 'n kursus van 160 uur wat voorsiening maak vir toelatingskrediete vir kandidaate wat reeds die duike voltooi het wat deur die EDSA-standaard vir vlak 2 vereis word. Dit leidt tot een belangrijke onderscheid: gereguleerde en ongereguleerde opleiding. Kan je verduidelijken waarom dit zo relevant is dat het decreet specifiek naar gereguleerde opleiding verwijst? Absoluut. Gereguleerde opleiding is opleiding wat specifieke normen en standaarden volgt, wat door regeringslichamen of internationale organisaties vastgesteld is. Het verzekert dat deelnemers vaardigheden en kennis opdoen wat nationaal en, doorslaggevend, internationaal erkend wordt. Binnen de EU faciliteert dit de vrije beweging van werkers en de wederzijdse erkenning van professionele kwalificaties. Daartegenover valt een ODS-pad wat slechts registratie bij de havenoverheid, Capitaneria di Porto, behelst, zonder registratie in het register van het Departement van Arbeid, onder ongereguleerde opleiding en volgt dit niet hier de specifieke standaarden. Benieuwens die nieuwe paaie stel die decreet voor de eerste keer in Italië die toekenning van toelatingskrediete bekend. Hoe werkt dit en vir wie is hierdie moontlikheid bedoel? Dat is nog 'n beduidende innovasie. Toelatingskrediete kan tot 80% van die totale kursusure dek, onderhewig aan die verifikasie van die individuele logboek. Dit is 'n geleentheid vir persone wat reeds die kwalifikasie van tegniese duikoperator besit wat in gevolge DA 8326 verkry is, vir diegene wat in geldige registers van duikers of swaarhelmduikers geregistreer is of wat sertifisering van Italiaanse vloot het, as ook vir diegene met buitelandse opleidingskwalifikasies wat aan die IDSA onderrigvereistes voldoen. Hierdie stelsel erken vorige ervaring en kwalifikasies wat die opleidingspaaie optimaliseer. Eloise, dit was 'n baie duidelike en in diepte oorsig van die nuwighede wat deur Accessorale Dekreet nommer 1736 ingestel is. Dit is duidelik hoe hierdie veranderinge deurslaggewend is vir die professionalisering en erkenning van industriële duik in Italië en Europa.
Dankie dat jy ons deur hierdie belangrike opdaterings gelei het. Dankie aan jou, Noah. Deel hierdie episode met 'n vriend wat belangstel in die toekoms van industriële duikopleiding.